Je mag je telefoon wel even neerzetten en dan gaan we even inzingen eerst. Iona krijgt zongles van Daphne Misker. En Sanna leert dansen, zongen en acteren van Job de Roo op de Telekids Musical Squallen. Iona en Sanna worden financieel geholpen door het Jeugdfonds Cultuur. Cultuur is tegenwichtig, vindt Ali de Jong. Uit onderzoek het wel blikken die en dat als je een muziekinstrument speelt of je danst in de coördinatie, dat het heel erg belangrijk is voor de ontwikkeling van je hersenen. Nog even los van het feit dat meedoen in een groep of in een team sowieso voor de ontwikkeling van een band heel belangrijk is. Ik merk dat het voor kinderen heel goed is om eventjes die aandacht te krijgen en bezig te zijn met muziek. Als ik bijvoorbeeld verdrietig ben of boos en als ik ga zingen, dan helpt het me een klein beetje. Wat gebeurt er dan? Nou, dan gaat de verdriet een klein beetje weg. Mama had geen geld ervoor, maar ik ging er toch op. Ik wist niet hoe, maar... Ik heb een minimuminkomen en daarom wordt het dus inderdaad voor mij lastig om het zelf te betalen. Eigenlijk nagenoeg onmogelijk, want op het moment dat ik dit zelf moet betalen, dan blijft er eigenlijk helemaal niks over. En is er eigenlijk alleen nog maar geld om te eten en te drinken. En zelfs daar moet je dan nog op bezuinigen, omdat je het anders niet kan bekostigen. Ik vind het hartstikke leuk en ook nog iets dat ik later als ik groot ben ook wil doen. Maar eigenlijk ook iets anders doen. Ik moet nog even kiezen. Squallen, cultuurcoaches en het Centrum voor Talentontwikkeling helpen ouders de weg te vinden naar het Jeugdfonds Cultuur. Als ben binnen die maar bij van ouders is ja, maar we hebben nog 3 ben en ik ben krijg werkeloos worden of om wat voor omstandigheden dat er minder geld is voor dit soort activiteiten. Nou, dan zorgen wij hoe kunnen wij dat betalen. Als je die vasthoudt en je trekt daaraan, dan ga je ankeren. Dus dan ga je die goede spieren aanzetten. Toch slaagt het nog net om Elsenier te bereiken. Gewoon ouderen weten net dat ze onspraakmeidje kennen op het fonds. En soms is er echt schaamte. Dat is zo. En met name de mensen die wel, de ZZP'er die wel werkt, maar een bescheiden inkomen heeft. Dat voor die mensen de drempel toch wat hoger is om bij u zo te klappen als oren. Persoonlijk heb ik daar geen last van, omdat ik weet dat dit ten voordele is van mijn dochter. En dan heb ik daar geen schaamte of iets dergelijks voor. Want ik ben al lang blij dat het bestaat. Want op het moment dat het niet bestaan had, had mijn dochter niet naar de musicalschool kunnen gaan. Om dit hier meer band te bereiken, had het fonds aansluiting zocht bij grote projecten van Ljouwert Friesland 2018. Normaal gesproken doen we dat bij het individuele band. Helpen we één op één een band. Maar nu hebben we de mogelijkheid om projecten bij belutsen binnen onze doelgroep om daar ondersteuning aan te jagen. Voorbeelden van projecten binnen het Ljouwter Stoereloer en Jij en de Lawaai in Drachten. De band die hier bereikt worden, kunnen na 2018 ook geholpen worden. Wat voor u heel belangrijk is dat we die band bereiken, maar dat we ze na december dan de gelegenheid jouwen om er een vervolg aan te jagen op het moment dat er thuis geen geld voor is. En zo hoopt het Jeugdfonds Cultuur in de toekomst nog meer Sanna's en Iona's te helpen.